Je kijkt naar het weersjournaal van Weerplaza. Met wolkenvelden over Nederland, maar in het zuiden ook nog wel af en toe de zon. De zon schijnt ook op andere plaatsen soms wel even en het blijft vanochtend op de meeste plaatsen droog. Temperaturen tussen de 13 en 15 graden. En een zwakke tot matige wind uit de noordelijke richting. Vanmiddag verandert er wat wind betreft heel weinig. Ook dan een matige wind boven land. Misschien langs de kust af en toe vrij krachtig, windkracht 5. Wolkenvelden, ook wat zon. En 17 tot maximaal 22 graden de hoogste temperatuur in het zuidoosten van het land. Misschien dat er vanavond langs de westkust wat lichte regen valt. Verder blijft het droog met landinwaarts nog opklaringen. En 13 tot 19 graden op de thermometers. Voor morgen staat vrij veel bewolking op het programma. Soms wat lichte regen in het zuiden, misschien een bui, maar vaak is het ook wel droog met nog wat zon in het noorden, 17 tot 21 graden, nog weinig verandering in temperatuur. De zondag ziet er duidelijk veel natter uit met meer buien en maar heel sporadisch wat zon. Toch wordt het 20 graden in het binnenland. Die waarde halen we maandag en dinsdag niet meer en ook dan is het aan de wisselvallige kant met weinig zon. Ik ben Marco Verhoef van weerplaza.nl.